Lieve lievelik, Jordi, Marissa, Charlotte, Jefta, Margrita, Gerrit en iedereen die aanwezig is hier. Weet dat ik jullie allemaal enorm lief heb. En enorm waardeer voor de steun die jullie voor mij en voor ons als gezin geweest zijn. We hebben als gezin zoveel liefde gevoeld en gekregen van iedereen die hier is. Liefde die ons heeft geholpen om zelfs in donkere tijden heel intens en positief door te kunnen leven. Heel veel maanden heb ik Heel veel heb ik de afgelopen maanden bewust zelf afgesloten. Zelf de beslissing nemen en niet als een speelbal door het veld rollen. Heel veel tranen en nog meer verdriet hebben, maar toch gedaan. Gelukkig met hulp van mijn gezin, familie en met jullie allemaal. Alleen had ik het niet gekund. Het heeft mij voor altijd goed gevoeld. Uiteindelijk had ik daar vrede mee en heeft het mij rust gegeven. Ik heb vooral geworsteld met mensen loslaten die ik lief heb. Uiteindelijk heb ik kunnen loslaten. Loslaten kon omdat ik omringd werd. Door liefde, vertrouwen in de toekomst voor Rick, Jordi, Charlotte, Marissa, Jefta. Jullie allemaal mooie kleur van het leven weer zal bevatten. Weet dat er voor mij altijd wel een plekje is. Dat vertrouwen heb ik diep in mezelf gevoeld. Het is goed zo. Ik ben als een zuchtje warme wind. En ergens in de donkere nacht als een sterretje. Met een knipoog en een glimlach. Bedankt dat jullie onderdeel van mijn leven hebben willen zijn. Vier het leven. Heb elkaar lief. En durf kwetsbaar te zijn. Dan ligt er een prachtige toekomst voor jullie allemaal in het verschiet. Lies, Peter.